Rwanda is een erfelijke monarchie. Op de troon zit Mwami Mutara III, bij de gratie van de Belgen die zijn vader verjaagd hebben. Mutara en zijn familie zijn Tutsi. De grote massa van de Rwandezen is Hutu. Het land is verdeeld in chefferieën en elke chef is benoemd door de Mwami onder Belgische controle. Alleen Tutsi kunnen chef worden. Les chefs n'étaient pas là pour l'intérêt de la population. En fait, ils étaient habitués à être là pour la levée des impôts vers les supérieurs, jusqu'au Mwami. C'est pourquoi on avait divisé le pays en zones. De Tutsi bezitten het vee en de grond. De Hutu bewerken en verzorgen die. De Tutsi leiden, de Hutu gehoorzamen. Hutu was altijd bij een Tutsi in een kring en zo, in een familie of in een heuvel. En ze moesten werken, ze moesten werk leveren zonder betalen. Lorsque un Tutsi avait besoin d'un pâturage pour ses vaches, et bien, il prenait en saison sèche par exemple, lorsqu'il y avait moins d'herbe, et ça ne le dérangeait absolument pas d'envoyer les vaches dans les paîtres, dans les parties cultivées par les Hutus. In het begin zagen wij daar geen kwaad spel in. Die leefden samen, maar er waren toch veel misbruiken. Aucun paysan rwandais n'aurait osé refuser un ordre qui était formulé par un sous-chef ou par un aide-sous-chef. De Belgen oefenen hun voogdij uit via de groep van de Tutsi-chefs. Indirect bestuur heet die formule. De Hutu- en Tutsi-identiteit is zeker niet uitgevonden door de Belgen. Ze hebben ze wel vastgelegd, onder andere in een identiteitsboekje. Maar ook zonder dat document wist iedereen waar hij aan toe was. Tout Hutu savait qu'il était Hutu, tout Tutsi savait qu'il était Tutsi. Et les voisins sur la colline savaient, même les collines environnantes, savaient qui est Tutsi et qui est Hutu. Et les gens même se savaient comme tel. De Belgen versterken de oude heerschappij van de Tutsi-minderheid, maar ondermijnen ze tegelijk door de modernisering van het land. In de centra ontstaat handel en de geldeconomie maakt de banden tussen de mensen losser. Hoewel de Tutsi bijna overal voorgaan, pikken een aantal Hutu toch hun deel van het basisonderwijs mee. Een kleine groep van hen dringt door tot in de seminaries. Stilaan ontstaat een kleine Hutu-elite die geen vrede neemt met bestaande machtsverhoudingen. Zij vindt gehoor en steun bij een nieuwe generatie missionarissen. De witte paters trekken zich het lot aan van de jonge Grégoire Kayibanda, ex-seminarist, onderwijzer, diepgelovig en ambitieus. Onder de vleugels van een missionaris mag de jonge man op studiereis naar België. Et nous sommes allés là ensemble, donc on a fait un long voyage. On est resté 2 mois en Belgique, et pendant ces 2 mois, bien, on a eu l'occasion de rencontrer énormément de personnalités religieuses et de personnalités politiques. Grégoire Kayibanda is de enige zwarte vertegenwoordiger van Belgisch Afrika op het wereldcongres van de KAJ in Brussel in 1950. Hij wordt er opgenomen in het milieu van de christelijke arbeidersbeweging. Ça n'a pas seulement formé sa pensée, mais ça lui a donné l'occasion d'avoir des personnalités politiques belges qui l'appuient. Mede onder druk van de UNO beginnen de Belgen in Rwanda en Burundi wat democratie te introduceren. De Mwamis moeten stilaan de rol van staatshoofd beginnen spelen. In 1955 arriveert een nieuwe gouverneur, Jean-Paul Aroy,
een liberaal academicus, ecologist en amateurcineast. Ahoua komt niet uit de administratie, heeft geen gram ervaring en spreekt geen woord van de inlandse taal. De nieuwe gouverneur moet Rwanda-Urundi de moderne tijd binnenloodsen. Het gebied staat in de steigers voor een groots 10-jarenplan. De Belgen investeren onder andere €1 miljard in het wegennet. In 1956 introduceert Ahoua algemeen mannelijk stemrecht bij getrapte verkiezingen voor adviesraden. Er verandert niets aan de machtsverhoudingen. In de landsraad die Mwami Mutara moet adviseren zit nu 1 eenzame Hutu. De massa van de Hutu accepteert nog altijd haar onderworpenheid. Zelfs wanneer het eeuwenoude stelsel van de veepacht wordt afgeschaft en de Hutu een deel van het vee in bezit krijgen, reageren ze eerder beduusd dan uitgelaten. En ik heb toen bijvoorbeeld gezegd aan een van die Hutus, alleen nu zet je van de kooi, je kunt de kooi verdelen. En kreeg ik dan maar paters, zit jij mij Hutu, mijn kooien delen met mijn chef? Dat kan toch niet? Dat geeft dus mee, dat was een mentaliteit, wij noemen dat van afhankelijkheid, maar ik zou eerder zeggen, gelijk in de middeleeuwen. Grégoire Kayibanda wordt hoofdredacteur van het missieblad Kinyamateka. Hij maakt er een politiek instrument van dat zijn volksgenoten uit hun slaap moet wekken. Et il l'a fait de façon vraiment magistrale. Quand il a été nommé, mais il y avait 1200, 1300 abonnés. Et moins d'une année après, il y en avait 20 000 abonnés. Et chaque numéro de Kinyamateka était lu par, de A jusqu'à Z, même les réclames, étaient lus par au moins 20 lecteurs. Dans chaque numéro du Kinyamateka, Grégoire Kayibanda avait un bel article. Et c'est là qu'il distillait goutte par goutte la démocratie. De jonge Hutu-beweging krijgt er een belangrijke bondgenoot bij wanneer de Zwitser André Pérodin tot bisschop wordt gewijd. Anders dan zijn voorgangers zal Pérodin zich openlijk uitspreken voor de Hutu-emancipatie. De Tutsi-elite voelt het keren van de wind. De anders zo volgzame Mwami Mutara en zijn entourage beginnen eisen te stellen. Een groepje Hutu-intellectuelen voelt zich nu sterk genoeg om een lange brief tot de gouverneur te richten. De tekst eist de emancipatie van de Hutu en stipt aan dat het niet alleen om een sociale, maar ook om een raciale kwestie gaat. Hun opstel raakt bekend als het Bahutu-manifest. Bij de 9 ondertekenaars is ook weer Grégoire Kayibanda. Kayibanda's beschermheren zorgen kort daarna voor nieuwe reispapieren. Grégoire zal in België stage lopen bij een ACV-krant. En nadien krijgt hij een baan in het missiepaviljoen op Expo 58. Hij ontmoet er onder andere zijn vroegere mentor. Pour moi, Grégoire Kayibanda n'avait pas évolué, n'avait pas changé sa position. Mais il était conscient maintenant que sa position était appuyée par des personnalités politiques belges et même et par les missionnaires. Eind 58 keert Kayibanda terug naar Rwanda. Alles is er nog rustig. De laatste lichting Belgische ambtenaren vindt bij het Kivumeer een soort aards paradijs. Toen wij daar op het einde van